Doelpunten moeten er komen. Want scoren, daar slagen Cambuur in de eerste 2 wedstrijden net in. En dit is de man die het even zwaarder maakt, Michiel Hemmen. Hij gaat zijn FC Grains op voor zijn eerste basisplak dit seizoen. Ja, dat voelt goed. Ik baalde als een stekker natuurlijk dat je ernaast staat. De eerste 2 wedstrijden. Ja, dan heb je het mee te doen en nu wel, gelukkig. Ook Marcel Rietsmeijer en Oebeles Kokker beginnen zijn Grains in de basis. Inclusief de oefenperiode zit Cambuur nu al 4 wedstrijden droeg. Trainer Dwight Lodewegers wil daar liek wel eens nog geen probleem van maken. Ja, die goal gaat echt vanzelf wel komen, dat moet geen probleem zijn. Zijn jullie daar extra mee bezig als ploeg? Nee, ik kan me voorstellen dat die jongens daar wel heel veel mee bezig zijn, want dat wil je dan toch ook graag. In onze trainingsvormen komen we genoeg toe aan afwerken, aan goals maken. Dus daar kan het niet aan liggen. Voor Paco van Moorsel wordt het een bijzonder treffen. Hij wordt toch Cambuur hierd van Grains, omdat hij daar net een soort onspiliëntak aan. Maar ook bij Cambuur had hij nog geen basisplak. Ja, heel vervelend. De stap om hier naartoe te komen is om te gaan spelen. En als dat dan niet gebeurt, dan is dat heel teleurstellend. Ja. Ja, hoe ga je daarmee om? Ja, het is moeilijk. Maar hard blijven trainen, hard blijven werken. En jezelf niks kunnen verwijten, dan doe je het goed, denk ik. Naast Van Moorsel binnen er nog 4 spelers die in Grains verliezen, liek als keeper Leonard Nienhuis en verdedigers Lucas Bijker en Martijn van der Laan. Michiel Hemmen wen het zelfs in Grains en had goed contact met Grains-speler Michael de Leeuw. Het is leuk om tegen vrienden te spelen, dus ik zal hem straks nog een paar berichtjes sturen, denk ik. Maar nog leuker om van vrienden te winnen. Het is sowieso leuk om te winnen, maar van vrienden is het extra leuk, ja, klopt.